is dit nou? Wel even aan de kant. Of dit is tegen niemand. Er zit ze op de koe. Ik kijk of de wozen al aan eigenlijk. Ja, maar wow, dat is toch nog een paar dagen, man. Ja, maar ik ben gewoon enthousiast, ja. Ja, tuurlijk, want het is bijna zoiets, hè? God, maar ja, zonder dat je er beginnen heeft. Ja, zeker. Dan vangen we de wozen als allereerste. Uiteraard. Dat is Weekenden, hè? Naar de tent, zie je Ja. dat? Hier staat al bijna volgens mij. Dat weer een park. Ja. Maar het hoogtepunt is natuurlijk de optocht. De Op optocht. maandag. Moeten we niet even, Moeten we even een randje rijden dat alles klopt? even controleren? Dus door de verstaan. De verstaan. Zo, dat is leuk zijn. Hallo. Ja, drijf maar. We zijn op de goede spoor. We gaan zo naar de kerk. Zou je het laten? We willen even in de berg. Ik ken het ook niet vinden. Maar ik heb dus even een opdracht. Belangrijk om te weten, Willem. 11 minuten over 1 best tegen met de koets helemaal vooraan bij de kerk al. Hè? Ja. Dat is het begin van de opdracht. Ja, dus de mensen moeten echt op het dier langs de kant Ja. gaan staan. En mensen, de kinderopdracht start ook al om 11:30. En mensen hebben, we zitten inmiddels wel op de voeten. Ja, inderdaad. Ja. Ik zie al een mooie wuidenvlag hangen, prachtig. En belangrijk mensen, zorg dat de auto's in het centrum allemaal aan de kant zien. Dat is van de opdrachtcommissie enorm fijn als dat... ja, dat heb ik wel een goede kop zien hier nou. Ja. De receptie had alleen gemaakt. Ja. Of moest hier even... Stop even, Ja, even plassen. Ja, dat is goed. Zal ik het even... Wat ze... Maar plassen, ik ken Ja. het. Ja. Wacht, Ja, we hebben, dat is geregeld. we hebben wc's leveren de opdracht deze jongen, dames en heren. 2 wc-wagens en een veer plassen. Dat stond niet. Ja, precies. Oh, dat is soms als het kan soms wel verruimd. En nou, op de berg kunnen we een wc-wagen en door wat zo bij het apotheek, Groene Kruis, de 4 torens op de parkeerplaats komen we voor de wc-wagen. En dan komen er veel plassen of zuilen ook nog verdeeld. Nou, we willen nog fantastisch. Leef klein duileske, heel dik op vuur van mij. De schoen komt er maar! Ja, zoekel en brokken dinsdag. Ach, ik Half kan 2. wel Heerlijk. Zittend. Zittend. Ja, lekker Ja. meedijnen met Zoekelen. Veldense, Veldense Mij zeggen als begeleid door een Gavelkapel. Welke tal van artiesten volgens mij die wegen. Diverse artiesten. Gratis Artiestenparade. natuurlijk. Ja, het is Zo beginnen we op Brokken Dinsdag. 4 sfeer in de rij. 4 Ja. sfeer in de rij. En nog een zoeken vandaag. Ja. Gaan we even naar Kinderdisco, de gekke moments, kinderdisco. Baby shark. Hoog, schouder, knieën, treden. Ik ben net als alle schaters. Ja, dat maakt niet uit. Kinderdisco speciaal voor de kinderen vanaf de peuters ongeveer tot iedereen dit leuk vindt. Kom allemaal naar de tent, want als je het mocht, familie met De jong en al. ja. En dan prijsreiking opdracht en dan is het weer Feest. Stief voor Ja, als Frans Pollux. Frans Pollux, denk je Mick, voor de laatste keer. En natuurlijk op het allerlaatste, dan is het helemaal voorbij weer. Ja. Big Benny. Nou mensen, ik zou zeggen, kom verkleed. Tot vrijdag al in de tent bij de vrijbuiters en We gaan er knalviers van maken. en succes ook, geef me nog een voorbereidingen. Ik ben niet groot, liefst, kom ik never lose vanaf. Al ben ik Gries, mijn motto is Allah.